Als Rembrandt schildert, dan aanschouwt hij en hij stelt vast. Jij bent mijn vrouw zoals je bent. Dit hier is uitroepend naar het Saskia hier. Saskia van Uilenburg wie de leefde van Rembrandt en ze kwam van Ljouwert. Al de sneeuwen moest het hoogtepunt van deze week worden. En er binnen nog meer feestjes te vieren. Theatergroep Zult speelt in op de gemeentelijke werindeling van Zuidwest-Friesland. Een bruiloft als metafoor voor het geersmieten van families, belangen en eftergronden. Het Friesk Symfonieorkest bestaat 50 jaar. Zo lang al spelen de amateurs de sterren van de hemel en ze vieren dat met een groot jubileumconcert. En het feest ter ere van Saskia Uilenburg dus. Historici binnen in haar verhaal doekt. Waar wie deze vrouw die met Rembrandt naar Amsterdam ging. Ja, waarom is het nou interessant om het een uur lang over deze Saskia te houden? Is het een marketingtruc van de gemeente Ljouwert om de skienwerper een uur lang op de haardster te krijgen? Of valt er weer zo volle nieuwsgierig over deze vrouw te vinden en te vertellen? Djoeke Kroese die zocht het eens even voor u uit. Een speciale morgenschildering. Een uitstalling in het historisch centrum Ljouwert. Een nieuwe biografie. En een grote Saskia-viering voor de betterdag van Saskia Uilenburg, de vrouw van Rembrandt. Een aantal van de originele etsen van Rembrandt binnen te zien in het historisch centrum in Ljouwert. Opvallend is dat er 2 biografieën over Saskia schreeuwen binnen. Een Amerikaanse uit 1893 en een Franse. In Nederland wie er amper belangstelling voor deze voorname Friezinnen. Binnen onder Ossekop nummer 11, noodkantoor van Anker en Anker. Maar Peter de Haan, bedenker van de Saskia-viering, geeft op zoek naar sporen van het leven van Saskia in Ljouwert. Dit is het geboortehuis in Ossekop in Leeuwarden. Hier woonde inderdaad de familie Uilenburg. Die vader was burgemeester van Leeuwarden en een hele belangrijke man. In 1612 is Saskia hier geboren als nakomertje. En zijn biograaf, de biograaf van Rembrandt, noemde Saskia eigenlijk ook het oogappeltje van pa Uilenburg. En ik denk dat pa Uilenburg hier met Saskia heeft gelopen naar het Blokhuisplein, waar al of niet executies plaatsvonden, of naar het Brol of naar het stadhouderlijk hof. Hij was kind aan huis bij de stadhouder. En dat is allemaal hier op deze plek begonnen. De vader van Saskia, Rombertus Uilenburg, was hier rechter, 12 jaar lang. Een van de hoogste rechters van Friesland. En 2 broers van Saskia waren advocaat aan het hof. Eentje daarvan, Ulricus, die woonde hier om de hoek. Dus dit gebouw heeft bij de familie Uilenburg een belangrijke rol gespeeld. Maar het is ook nog van belang geweest voor de schilder Rembrandt zelf. Want de schoonfamilie van hem die beschuldigde Rembrandt en Saskia ervan dat zij het familiefortuin er doorheen joegen. Was dat ook zo? Nou, ze leefde een behoorlijke ruime voet. Maar ja, wat is pronken en pralen, zoals de familie zei. Jullie pronken en pralen maar van ons geld. Nou, daarvan vond Rembrandt en Saskia dat het niet zo was. En Rembrandt ergerde zich aan en die heeft een proces aangespannen tegen een tak van een familie. Zeggende van, jullie hebben ons belasterd, dit pikken wij niet. En er is een uitspraak, ik heb hem thuis, waarin de rechter Rembrandt ongelijk geeft. Rembrandt zei, ja, het is niet zo dat ik het geld verkwist. Nee, ik leef op grote voet, want ik kan het mij veroorloven. Dat is heel wat anders dan het geld over de balk gooien. Toch heeft de rechter Rembrandt ongelijk gegeven. Hendrik Uilenburg, de neef van Saskia, hier een grote kunsthandel in Amsterdam. Hij wie eens de baas van Rembrandt. Er wie een filiaal onder Vaststreek in Ljouwert. Dat Rembrandts gewoon te koop wien. Hij verkocht hier, die Lambert Jacobson, schilderijen van Rembrandt. Ik denk dat Saskia al in aanraking is gekomen met Rembrandt voordat ze hem leerde kennen via zijn schilderijen.
Oh ja? Toen hij overleden is, die Lambert Jacobson, toen kwam ook een inventaris naar voren waaruit bleek dat hij ook echt Rembrandts of kopieën van Rembrandts had verkocht. Hoe kwam zij eigenlijk met hemzelf in contact? Nou ja, die Lambert Jacobson was dus de vertegenwoordiger van haar neef Hendrik Uilenburg Amsterdam. En zij wou die neef opzoeken in Amsterdam. En dat heeft zij toen gedaan. En toen ze één keer bij hem kwam, toen Rembrandt die werkte en woonde bij Hendrik Uilenburg thuis. En toen hebben ze elkaar gezien. En Rembrandt, zegt men, viel als een blok voor deze Friesin. Ik ben ervan overtuigd dat zij ook invloed heeft uitgeoefend op zijn kunst. Ze hebben samen, dus zij heeft talloze malen voor hem model gestaan. In hele exotische uitdossingen, daar moeten ze samen over gepraat hebben en lol over hebben gehad. Maar zij heeft ook al een rol gespeeld omdat zij om wist te gaan met de opdrachtgevers van Rembrandt. Zij komt uit een rijk milieu. Rembrandt had niks met autoriteit. Dus zij heeft waarschijnlijk ook een rol gespeeld bij het onderhouden van relaties met de opdrachtgevers. Het liep het mooi, maar het wie ik dreig. 4 ben krijgen waarvan 3 vlak na de geboorte versterren. En Saskia wordt ziek, gedetailleerd verslijn troch Rembrandt. En al op haar 29ste gaat ze deer. Daarna is hij met de huishoudster een relatie gehad, Geertje Dirks. En uiteindelijk met Hendrik Christoffels ook een nieuwe relatie opgebouwd. Maar hij is niet met die Hendrik Christoffels getrouwd. Want dan had hij het familiefortuin naar Uilenburg terug moeten geven. Zo keen was dus Rembrandt wel. Ja, want dat hier Saskia even in haar testament nog opnam. Die heeft wat dat betreft over haar eigen graf heen geregeerd. Ja. Er binnen dus nog sporen van de Uilenburgs, Saskia en Rembrandt. Bij de Oldenhoven is bij de doopakte van Saskia in Stien te zien. Maar is het genoeg? Iedereen kent de connectie tussen Leiden en Rembrandt, en Amsterdam en Rembrandt. Maar die tussen Friesland en Rembrandt, die mag wel eens gehoord worden. Ja. Het onderbelicht eigenlijk? Ja, dat vind ik wel. Want hoe doen ze dat bijvoorbeeld in Frankrijk met Van Gogh? Ja, overal waar Van Gogh maar een voetstap heeft neergezet, dan zie je dat gehuchtjes een ansiekaart maken en die zijn daar trots op. Wij hebben die cultuur wat minder. Een onsje meer mag wel voor mij. Voor een grote publieke belangstelling wie er dan oude de grote Saskia-viering in de Jacobijnenkerk in Ljouwert. Dit is voor Saskia een ode voor altijd. Theatergroep Zult staat bekend om inventieve projecten op aparte locaties. Ja, ik wil is er ook weer in. Deze voorstelling gebruikt de bruiloft als metafoor voor de gemeentelijke werindeling van Zuidwest-Friesland. Mijn vrouw Helga en ik willen ook in een andere fase terecht. Met deze gezinsuitbreiding zullen ook wij moeten gaan denken in termen van schaalvergroting. En daarom, beste mensen, zal er moeten worden gereorganiseerd. Met de komst van het kind zal het platteland samengaan met de stad. Er zullen noodzakelijke maatregelen moeten worden genomen die misschien niet door een ieder omarmd zullen worden. En zo klinkt een heid die het huwelijk van zijn dochter ervaart als politiek. Een humoristische bruiloft van 2 jonge geleefden met een kniepeeg naar de werindeling van de Zuidwesthoeken. Maar er wie meer te beleven, want Ja, ik wil bestaat maar liefst uit 3 voorstellings. Zult toert hiermee door de hele Zuidwesthoeken en joen binnen ze in Driels. De 180 man publiek sjoggen als eerste het stuk Waar is bang? Een bewerking van het bekende stuk Who is Afraid of Virginia Woolf, waarin een confrontatie tussen 2 echtperen vol slime uit de hand rint. Je beweegt heerlijk.
Ja, dat beweegt ook heerlijk, hè? Ze bewegen haar heerlijk. Dat is mooi. Het vernuurt mij dat Jos die zijn verhaal net verteld had. Dat er een boekje schreeuwen had. Ik was, Corrie die Marten. Een boekje over een poegkwee jongen die zijn huid en zijn mem deermaken. Houd er maar op, Marta. Nee, wacht. Een boekje over een jongen die zijn mem vermoordde en ervoor zorgde dat zijn huid deerging. En toen zei dat het al hier een ongeluk weer. Een ongeluk. Wacht eens, wat zijn dit voor spultjes? Dit idee komt eigenlijk bij Jon Eekman en Faikje Hovinga bij, die een aantal scènes uit Who's Afraid of Virginia Woolf spelen hebben. Ze woonden wel iets met het stik binnen Zultdwan, maar het oorspronkelijke stik is lang en ja, vrij authentiek, zeg maar, echt toneel. En dat zeg ik net zo zitten qua lengte en ik net als locatietheater. En toen zei ik van, nou ja, of we er wat naast vinden kunnen en of we het stik comprimeren kunnen, dan kun je misschien of een geschikte locatie vinden, een soort drieluikmaatje. De trouw- en rietselen van de Jeddere zelfstandige gemeenten komen voor een part leeg te staan en vormen nou een passend decor voor Ja, ik wil. Een protte mensen hebben een bijzondere binding met die locatie. Zult is eigenlijk wel een heel groot of goed voorbeeld van Meerskipstheater. Wij bestaan al een eerder 16 zontje en we zijn in een Meerskip begonnen en daar zitten we nog altijd in. Het grootste pad van Zult bestaat uit vrijwilligers. Die komen uit die Meerskip, die staan midden in die Meerskip. En we brengen dus vaststellingen midden in de Meerskip. Dus het publiek is ik de Meerskip. En ja, dan zou het raar wijzen om niks over die Meerskip te sissen. En dat hoort altijd net op een manier. En we willen altijd wel het theatraler maatje of het metaforisch maatje of het overstijgend maatje. Maar er moest iets met die mensen, maar die romtes in die Meerskip, in de gemeente. En maar de verhalen of thematieken uit de gemeente. Dat vind ik wel een soort taak van Zult om er wat mee te doen. Ja. En correct als de gemeente had ik Zult de kreften bundelen met andere partijen. Zadwaande kuiert het publiek voor het tweede onderdeel van de Joen naar de Tjerke. Het plak voor een doensverstelling oer Langstme, strijd en trouw in de leefde van Centrum voor de Kunsten Atrium het Snits. We krijgen wel een soort respons dat mensen in grutsk op Zult zijn, dat Zult in die Meerskip jaat en dat Zult ook wat met die Meerskip docht. En we merken het ook aan een hele grote groep vrijwilligers. Vorig jaar hadden we wel meer dan 100 vrijwilligers, nu ben we maar 60 zonder vrijwilligers op pad. Die willen er graag bij jaren, die stoppen er tijd en energie in en Zult is ook een stukje van hun mooi. Want ja, van waar is Zult? Zult is van elke nier, want alle bouwsteentjes maken maar in al Zult. En dat is wel de kracht, denk ik. Dat ik adems maar de Meerskip om die heen. Dan krijg je input, maar dan levert ik wat. En daarmee wordt het ik normaal, dat is de best. En zo komen we bij deel 3 aan het eind van de joen. De humoristische verbeelding van een huwelijk tussen twee geliefden en haar families. De Zuidwesthoeken in Var en Sjinspoort. We krijgen een dansje. Nee. Ja. Nee. Ja, en dan mag ze komt die en niet naar alles vertellen. Nee. Ja, doe een kerel nou, een kerel, dus succes. Wij werken meestal heel conceptueel of vrij conceptueel. We hebben een stik en daar willen we wat mee en dat willen we in deze tijd deel zetten. Dus zie ik eigenlijk altijd wat nieuwe vormen op gekke locaties en soms binnen stik en oud of modern, maar we zien ze altijd modern te brengen. En ze ik iets hoe deze tijd is te litten. En dat zit ik in dit laatste pad met name zit dat. Het gaat ook over de gemeentepolitiek, het gaat over stad en platteland, het gaat over de angst die het platteland heeft, zien hoe de stad, dat ze voorzieningen kwijt eruit zien. Nou, dat soort dingen zit ik al jaar in deze laatste voorstelling. Dus we willen wel iets over deze tijd en omdat ik in de gemeentehuizen zit, dan willen we daar iets mee doen. U sterke soepel zitten. Zal ik maar even een bakje thee zetten? Nou, dan ben ik de tijd van een romantisch muziekje. Ja, ik wil is de komende tijd nog te zien in Wommels, Wietmarsum, Balk en de Jouwer.
Het Friesk Symfonieorkest bestaat 50 jaar. Ze hebben haar een basis in Drachten, maar de muzikanten komen roen om waai. Denk maar eens, een goed amateurviolist die had er wel wat voor om in een goed orkest te spelen. En 50 jaar, dat moet vierd worden natuurlijk. Dus alle hands aan dek voor het gouden jubileumconcert. Het is een uren voor het concert in de Lawaai in Drachten. Eerste violiste Marieke Holwerda had nog even tijd om eens rond te leren. Nou, een symfonieorkest bestaat uit verschillende instrumenten. Een heel soort houtblazers, koperblazers, slagwerk, marek en dat is bijzonder, een heel soort strikkers. Om te beginnen dan het plak van de cello's. Die zitten hier, de cello's, en daarachter de grote bassen. Nou, slagwerk is net alleen nog maar wat trommels en bekkens, maar dus juist de pauken, de grote trom, de bekkens. Er lijkt van alles al kleer om aan een heel soort lawaai te maken. We hebben er nou zelfs een wargel bij. Dat is net typisch voor een symfonieorkest. Dat hebben we oors net. Maar in het stuk van de Music Makers, daar zit ook een wargel in. Dus vandaar dat er nou zelfs een wargel bij is. Nou, monsieur Jerek, het grutkoper, de tuba. En daarnaast zitten dan de trombones, steendrekkel, trompettenbinder. Het is net versterkt, hè? Nee, er is helemaal niks versterkt. Nee, een symfonieorkest heeft haar eigen klank. En het is echt, in principe is de muziek kreun dat iedereen gewoon spelen kan op zijn eigen loerdniveau. En dan klopt het dogs. Ik ben dominee hier in Martinietskerke. Ja. En is het allemaal te combineren met je muziekmaatje? Ja, nou ja, dat moet maar, hè. Ik had het voordeel dat ik mijn tijd wel aardig zelfs inplannen. Dus de kerkeriesvergaderingen binnen net op het tonsdie, want dan moet ik fit, dan moet ik naar het orkest staan. Dat kan ik een beetje regelen. Het niveau van het orkest luidt heeg. De leden binnen vordere amateurmuzici en binnen dus geen professional worden. Nee, maar ja, dat kan ik elkaar wezen, hè. Je kan wel goed wezen in muziek, maar toch een andere kant uit het gaan in het leven. Maar het kan ik wezen, van dat is net goed genoeg. Dat kan ik, nou dat is echt prima toch? Dan kun je op deze wijze toch nog heel mooi meespelen. Hoe zit het bij jou? Nou, ik ben geen professional, nee. Ik ben gewoon amateur. Ben je dat nooit een droom? Ik had wel eens hoe tocht. Maar nou, ik denk echt dat ik net goed genoeg ben. Ik heb het echt net geprobeerd. Zit er een verband tussen dominee wezen en de muzikant? Ja, ik vind van wel. Maar ja, net iedereen is dominee vanzelfs in het orkest. Maar ja, ik vind van wel. Ik heb bij beide, ja, je moet inderdaad, je hebt elkaar nodig en je werken naar je wat heger staat. En het neemt je echt wat mee, hè, als je hele mooie dienst hebt in het kerken. Ik maak mooie muziek en mooie teksten. Ja, dan kan ik wel zo'nzelfde gevoel krijgen van, hey, wat is dit mooi. En dat heb ik met de muziek ook.
De kracht van dit orkest op dit moment is dat ze heel veel verschillende programma's ook daadwerkelijk kunnen spelen en ook willen spelen. Je hebt natuurlijk orkesten die bijvoorbeeld alleen maar populaire muziek willen spelen of alleen maar hele klassieke Haydn, Mozart. En het Fries Symfonieorkest, mensen daarin zijn wel bereid om en zien de noodzaak ook om allerlei verschillende programma's te brengen om aansluiting te vinden bij je doelgroep. De laatste 2 jaar zijn ze vol ambitieuzer worden. Ja, maar dat heeft een beetje te maken met dat je erop uit moet, wil je bestaansrecht hebben. Dus dat is wat wij proberen te doen en ja, daar hoort een bepaalde ambitie daar wel bij. Want als je ambitieloos de wereld intrekt, dan wordt het ook allemaal niks. Dus je moet wel proberen om daar doelen aan te stellen. En dat proberen wij. Ja, dit weer het weer. Na weken hebben ik een mooi verhaal over de kleine keizer. De liedse man van Oude Ziel die naar Amerika te gaan om zijn gelok daar te zieken als kermisattractie. Dankjewel voor het zien en graag tot na weekend.